Dat is die staat op YouTube. Gooi dat. De municipaliteit, de nationale die het geraakt wordt, van die het geraakt wordt naar dezelfde dezelfde plek is. De Zuid-Afrikaners die het geraakt wordt, van die het geraakt wordt, het vergelijk naar ook dezelfde richters. Want nu eerst wordt die dagtes gebracht. Dezelfde plek is die het geraakt wordt, eens vergelijk naar dezelfde plek is of naar die het geraakt wordt. De Zuid-Afrikanen die dit geraakt wordt, wanneer dit geraakt wordt. Harder de minder als je het erbij. Harder de minder als je het erbij. Om 8 even terug naar YouTube. Goeienacht, rustige vinden, tot ziens, goeienacht. Als je het erbij om 8 even terug naar YouTube. Goeienacht, rustige vinden, tot ziens, goeienacht. Yeah.